Corona houdt onze samenleving sinds maart in de greep. Ook de economie wordt erdoor geraakt. Minder economische activiteit betekent ook minder uitstoot van CO2 en andere broeikasgassen. 2020 is ook om andere redenen een bijzonder jaar. In de Urgendazaak heeft de rechter bepaald dat de Nederlandse overheid verantwoordelijk is voor het terugdringen van de uitstoot met 25%. De spannende vraag is, gaan we dat ook halen in 2020 en in de jaren daarna? Het Planbureau voor de Leefomgeving probeert zo nauwkeurig mogelijk in beeld te brengen wat de uitstoot is in 2020. Maar dat is niet eenvoudig. We weten bijvoorbeeld niet of het einde van het jaar warm zal zijn of koud. We weten ook niet hoeveel onze elektriciteitscentrales gaan produceren. En beide kunnen ervoor zorgen dat de uitstoot hoger of lager uitvalt. En dan hebben we het nog niet eens gehad over de coronapandemie die nog extra onzekerheid met zich meebrengt. Met de tweede coronagolf, als die langer duurt dan we eerst dachten en de economie zwaarder getroffen wordt, dan zou het kunnen dat we net die uitstoot gaan halen, dat doel gaan halen van Urgenda. Maar dan moeten ook andere dingen meezitten. Dan moet het einde van het jaar moet zacht zijn, het weer. En de elektriciteitscentrales moeten niet te veel produceren. Belangrijker dan het halen van de doelstellingen 2020 is dat de overheid maatregelen neemt, zodat we ook op de langere termijn zeker weten dat we blijvend de emissies omlaag brengen.